Beste kijkers, we zijn op dit moment bij de Lentemarkt bij de Blauwe Hoeve. En gaan een kijkje nemen welke kraampjes er allemaal staan en hoe gezellig het hier is. Denk dan aan de zon en zing dit lied. Laat de zon in je hart. Ze schijnt toch voor iedereen. Geniet van het leven. Want het duurt toch maar even. Echt wel. Laat de zon in je hart. Ze schijnt toch voor iedereen. Geniet van het leven. Want het duurt toch maar even. Melissa, we zijn hier bij de Blauwe Hoeve. Jij bent volgens mij van het team Welzijn. Dat klopt. En jullie organiseren jaarlijks deze Lentemarkt. Ja. En waarom doe je dat? Eigenlijk doen we dat ook wel een beetje voor de bewoners. Daar doen we het voor, dat is de insteek. Dat ze naar buiten komen, samen met de familie, genieten van de gezelligheid. En een beetje de sociale contacten. Ze ontmoeten weer andere mensen, ze hebben weer een ander praatje. Dus daar doen we het voor. En het is altijd een succes, hè? Ja, het is een druk bezochte markt altijd. Met vele positieve reacties. Dat is heel fijn om te horen. Nou, dan gaan wij gewoon een rondje doen en kijken wat er allemaal te beleven is. Veel plezier. Dankjewel. Laat je horen, ons komt ie. Duizenden strepen, duizenden bomen. In gedachten ben ik aan het dromen. Ik zit in mijn auto en voel me bevrijd. Zo is het leven, ik heb alle tijd. Zit zonder zorgen, nergens aan denken. Even maar stoppen om bij te tanken. Flitsen de lampen, de motor die draait. Toch wacht je aan en je hoopt en die kraait. En daar gaan we naar. Vind je het leuk, zo'n markt? Ja? Vind je het leuk? Vind je het leuk? Oh, ik wel. Ja. Dan zijn er eens uit. Daar zei je er eens uit, ja. Vind u ervan zoiets, zo'n initiatief? Ja, leuk hè? Gezellig, hè? Gezellig. Gewoon eens lekker even buiten. En dan En nog een potje- goede koop doen, dan is Ja, dat goed, hè? en een potje koffie drinken, zoiets. Aha, geweldig. Nou, veel plezier dan. Ja, dankjewel. Ik weet nu dat er een engelbewaarder bestaat. Je kunt haar niet zien als die zachtjes tegen je praat. Ik weet nu ook dat zo'n engelbewaarder op je lijkt. Ik kan het weten, ik ben er zelf eens doorgereid. 10 kilometer, dan ben je weer thuis. Zie in de verte het dak van je huis. Je voelt dat je slaap hebt, toch rij je maar door. Een engelbewaarder die je bijna verloor. Ja, ik wacht op mijn schoonzus. Die zou van de Kodemarkt komen met een busken. Moet je busken? Ja. Maar woon je zelf hier in de Blauwe Hoeve? Ik woon daar boven. Ja. Ja. Vind je het leuk hier met die jaarmarkt, met die lentemarkt? Ik vind het hartstikke leuk. Alhoewel, ik pak alles aan. Doe dan alles mee. Maar nou, ja hoor. Maar nou zeg ik mijn schoonzus uit zoeken, weet je wel. En die is toevallig nog jaren ook. Oh, oké. Dus maar ik... Proficiat. Ja, ja, En nog een plezierige dag, hè? ja. Nou voel ik mij beschaamd. Moet je niet doen hoor, moet je niet doen. Nee hoor. Nee, hoor. Ik draai mij wel om en ik ga weg. Dat is heel goed. Tot ziens. Dankjewel. Je voelt dat je slaap hebt, toch rij je maar door. Een engelbewaarder die je bijna verloor. Dan zie je bloemen, alles is wit. Het is toch je moeder die naast je zit. Je kijkt in haar ogen en ziet dan een traan. Alsof ze wil zeggen, voorzichtig voortaan. En dan gaan we naar wat je hoort. Ik weet nu dat er een engelbewaarder bestaat. Je kunt haar niet zien als die zachtjes tegen je praat. Ik weet nu ook. Oh jee. Oh jee. Wat ben je aan het doen? Ik ben aan het borduren. Aan het borduren? Ja. En borduurwerkjes die verkoop je ook? Ja, die verkopen allemaal. Is leuk, hoor. Wat is dit? Dit zijn 3 vogeltjes. Dat is eigenlijk een wintervoorbeeldje. Het zijn 3 vogeltjes zeg maar, die mutsjes op hebben. Echt zo voor de winter.
Maar ja, voordat het winter is, moet ik het wel klaar hebben. Nou, gaat dat lukken? Ja, dat gaat lukken. Met een maand is het wel gebeurd, denk ik. Dus. En u bent aan het sokken breien. het sokken. Oh, Ja. dat is toch even met 4 brieven of met 3? Met 4. 4, hè? Ja. 4 prima. Ik weet dat mijn moeder dat vroeger ook wel eens deed. Maar Ja, ja. het is wel een vak apart, hè? Ja, nou ja, het is toch wel heel leuk om te doen hoor. Want we hebben toch regelmatig klanten die echt terugkomen speciaal voor sokken. Dus dat ja. klopt. Ja, hartstikke mooi. Ja. Nou, dus we zeggen, werk lekker verder. Doen we. Ja hoor, dankjewel. Dag nog. En had zo'n engelbewaarder op je lijf. Ik kan het weten, ik ben er zelfs eens door gereisd. Jepla! Jawel, en we treffen het lekker met weer, hè. Geweldig. En dan gaan we nog een keertje. Ik weet nu dat er een engelbewaarder bestaat. Je kunt haar niet zien als die zachtjes tegen je praat. Ik weet nu ook dat zo'n engel... Wat ben je aan het doen? Een beetje aan het boren. Aan het boren. Voorboren. En wat moet dat worden? Een vogelhuisje? Ja. Een voederhuisje? Voederhuis. Ja. Oké. Doet dit een beetje goed? Ja, zeker. Ja? Pas wel op dat ik niet aan zijn vingers word. Nee, want, daar moet je wel op letten, hè? Ja, net Dat zeggen. moet je... Maar dat is een hele klus nog, hè? Ja, zeker. zeker. Hoe is het met jou? Ja, dan ben je wel op leeftijd en moet je nog gaan werken. Of niet dan? Ja, zeker. Echt wel. Nou, veel plezier, hè? Dankjewel. op je lijf. Ik kan het weten, ik ben er zelf eens door gereisd. Ik kan het weten, ik ben er zelf eens door gereisd. Hatje, alsjeblieft. Zoals jullie kunnen zien is het hier een gezellige boel. En ik denk dat er misschien nog een dansje gewaagd gaat worden.